Ik sta hier bij Don Bosco in Heel. Ik heb een programmaboekje bij me, je ziet het, van Limburgs Bond van Muziekgezelschappen. In het kader van... Ja, ik moet eens kijken of ze mij kunnen verrassen. Ik zit in de harmonie en niet. Daar kon ik allemaal niet over horen. Ik geef een beetje. Ik speel wel bij op in de harmonie Zusteren. En ik zit ook nog in een drumles en in de jeugdharmonie. Ja, B. Ja. En in de van Vaart en Dieteren. En ik volg les op de Young Musician Academy in Tilburg. In Tilburg. Ja. Nee? Dat is wel een panja. Dat is echt hobby voor je. Je passie? Ja, om een passie. Ik zou niet weten wat ik anders zou moeten doen eigenlijk. Dus. Ik denk dat als ik muziekles speel, dat ik het dan als hobby kwijtraak. Dat ik het echt. En ik wil het wel graag als hobby houden. Ja, te gek hè. Ja, Camille, yes. Nou, ik denk dat blaasmuziek een beetje gepromoot wordt nu deze tijd. Ja. Meer reclame maken voor zo'n ding. Voor zo'n ding zoals vandaag. Ja. Dus ik kan eigenlijk alleen maar zeggen, ga zo door. Gaan we doen. Ja. Gaan we even doen. Als jullie tips hebben voor de provincie of voor mijzelf, laat het even weten via tips van Theo, via Facebook.